Aha, SP. Shit, en die cateren ook en blim. Ey, ey, ey. Handen omhoog, we maken geen grap. Geef af, al die pussyboys geef ik straf. Hoeveel ops hebben wij gepakt? Ziet hoor je dat, dan moet je eraf. Wacht, catch die man in de stad, mondje op slot. Waar is dat geblaf? Als hij wat had, had ik het gepakt. Maar echt, die man, zijn zakken zijn plat. Godverdomme, wat moet ik doen? Krijg snoen, moet blijven zoeken naar poen. Hoofd is heet, we zoeken naar June. Want wees hij mij, blijf altijd wat doen. Dit is mijn tijd, jij praat over toen. Ik wil papers zien, mijn clip die komt soon. Oh mijn god, ze weten van niks. Ik heb die stoffen streven naar bricks. Zij praten shit, maar leveren niks. Bel mij, ik regel die shit. Echt waar, had niks, nu leven we dit. Ik rip, we teken het quick. Ik pak, we nemen het snel. Hold up, wait, wordt even gebeld. Broer, zelfs mijn moeder weet dat ik zelf. Zij eten niks, hier eten we wel. Bel mij, heb mijn tel, ik lever het snel. Ze bellen, zo blijven we cellen. Ik kan je vertellen, hier draaien we het op. Wil je die drip, kom je patas bestellen. Want wat we hier hebben is niet in de shop. We hebben nu heel de blok op slot. Mijn goen heeft voorwaardelijk pijf op top. Als die rap niet betaald, ben ik nog op job. Mijn stek was oké, maar ik dobbel hem op. Oh god. Handen omhoog, we maken geen grap. Geef af, al die pussyboys geef ik straf. Hoeveel ops hebben wij gepakt? Ziet die, hoor je dat, dan moet je eraf. Wacht, catch die man in de stad, mondje op slot. Waar is dat geblaf? Als hij wat had, had ik het gepakt. Maar echt, die man, zijn zakken zijn handen omhoog, we maken geen grap. Geef af, al die pussyboys geef ik straf. Hoeveel ops hebben wij gepakt? Ziet die, hoor je dat, dan moet je eraf. Wacht, catch die man in de stad, mondje op slot. Waar is dat geblaf? Als hij wat had, had ik het gepakt. Maar echt, die man, zijn zakken zijn plat. Ik ben een local dealer, Swisset, ik kom pull op in Beamer. Follow mij, want ik ben de leader. En dat voor een fucking tiener. Handen omhoog, we maken geen grap. Geef af, al die pussyboys geef ik straf. Hoeveel ops hebben wij gepakt? Ziet die, hoor je dat, dan moet je eraf. Wacht, catch die man in de stad, mondje op slot. Waar is dat geblaf? Als hij wat had, had ik het gepakt. Maar echt, die man, zijn zakken zijn plat. Godverdomme, wat moet ik doen? Krijg snoen, moet blijven zoeken naar poen. Hoofd is heet, we zoeken naar June. Want wees hij mij, blijf altijd wat doen. Dit is mijn tijd, jij praat over toen. Ik wil papers zien, mijn clip die komt soon. Oh mijn god, ze weten van niks. Ik heb die stoffen streven naar bricks. Zij praten shit, maar leveren niks. Bel mij, ik regel die shit. Echt waar, had niks, nu leven we dit. Ik rip, we teken het quick. Ik pak, we nemen het snel. Hold up, wait, wordt even gebeld. Broer, zelfs mijn moeder weet dat ik zelf. Zij eten niks, hier eten we wel. Bel mij, heb mijn tel, ik lever het snel. Ze bellen, zo blijven we cellen. Ik kan je vertellen, hier draaien we het op. Wil je die drip, kom je patas bestellen. Want wat we hier hebben is niet in de shop. We hebben nu heel de blok op slot. Mijn goen heeft voorwaardelijk pijf op top. Als die rap niet betaald, ben ik nog op job. Mijn stek was oké, maar ik dobbel hem op. Oh god. Handen omhoog, we maken geen grap. Geef af, al die pussyboys geef ik straf. Hoeveel ops hebben wij gepakt? Ziet die, hoor je dat, dan moet je eraf. Wacht, catch die man in de stad, mondje op slot. Waar is dat geblaf? Als hij wat had, had ik het gepakt. Maar echt, die man, zijn zakken zijn handen omhoog, we maken geen grap. Geef af, al die pussyboys geef ik straf. Hoeveel ops hebben wij gepakt? Ziet die, hoor je dat, dan moet je eraf. Wacht, catch die man in de stad, mondje op slot. Waar is dat geblaf? Als hij wat had, had ik het gepakt. Maar echt, die man, zijn zakken zijn plat. Ik ben een local dealer, Swisset, ik kom pull op in Beamer. Follow mij, want ik ben de leader. En dat voor een fucking tiener.